De Willy, dat is een serieuze dokter op een dorp in de buurt. En op een keer komt er een madame binnen met een hoed op, chic gekleed, dat wel, duur klier uit zijn oren, dat zag de zo, maar hij kent haar niet. Die had bij hem nog nooit niet gezien. Wat kak madame, denkt hij in zijn eigen, maar dat zit hij natuurlijk niet, hè. Allee madame, zedig. En zeg het eens, hoe heet jij? Celine. Ik ben Celine van Deurke van de Nouwe Wakker. Oh, en wat is het probleem, Celine? Dokter, ik ben gestoken door een wesp. Door een wesp, madame. En doe ik het peng? Ja, het meneer de dokter, het doet ferm pengsel, hè. En zeg het eens, boeien zie jij door die wesp gestoken? Boeien? Dat kan ik niet zeggen, hè. Nee, dat durf ik niet zeggen, echt niet. Allee, madame, tegen mij kunt u toch alles zeggen? Nee, dokter, ik durf niet. Wat gaan de mensen wel niet denken? Allee, madame, je moet het zeggen, hoe kan ik ook anders helpen? Kom, zeg het gewoon. Hoe zit je door die wesp gestoken? In de Aldi.